Tonke mantje altijd blier. Tonke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Het zweltje. Tomke en Romke watje boeten. Als Tomke dicht bij het huis langs fietst, jet er in een loertje. Hij zat omheeg. Hé, waar komt dat loertje wij? Er zit wat onder de koorten. Wat is dat, Cornelia? Olletje rommel! Hoe komt dat hier? Nou, dat is een nest. Dat had een zweltje maken. Dat had er bouwd van doekjes en modder. Knap, hè? En Skielte laat er de eiken zien en... Hé! Ik zag een kopje en een snuffeltje. Oh, hij had al lietse piekjes. Moest niet optillen, Cornelia. Dan keek ze beter zien. Ja, maar ik. Nee, dat kan net. Oors krijgt hem en dan komt ze misschien net weg. En dan krijg de jong geen eten. Nou, ik schud hem net. Misschien helpt ze wel eten op voor de piekjes. Dan jerren ze. Op een goorte zit een vogeltje. Zo, daar is hem weer. Ja, of de heid. Sst, je moet er net zo luid praten. Oors krijgt er nog. Zeg, hij had een roepje in de snavel. Heel stilstaan, hè? Het zweltje tot het kopje hinnewer. En dan kroept er in het nest. Piep, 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 piep. Jerren ze. Ik jij de piekjes. Kom, we gaan in huis. We moeten de zweltjes net bang maken. Ja, oké. Tomke en Romke gaan voor het raam staan. Ze sjoggen naar de zweltjes die het on en aflenen. Maar ineens schrikken ze. Want er valt wat naar onderen. Cornelia! Cornelia, er is een zweltje uit het nest vallen. Hij zit in het gas. Oeh, heen. Dan moeten we er gauw heen, voordat een kat hem pakt. Waf, ik jij de kat maar voort. Waf, En jaaier, daar, op een groen, zit het lietse vogeltje. Och, die arme ziel. Oh, die kan al lang net vleenen. Hij is nog fieste liets. Nou, dan moest je maar gauw weer in het nest zetten, Cornelia. Ja, maar hoe? nou, gewoon pakken en optillen. Nee, dat kan net. Dan roekt er naar mijn hand. Dan vindt de mem hem stonken en trult ze hem uit het nest. Wat een stomme mem. Ja, Ja, zakje, dat doe ik bij beesten. Ik moet wat bedenken om het vogeltje op te tillen. Een stuk papier of zo. Oh, goed idee. Ik zie je een stukje karton. Ook gauw komt Cornelia met het kartonsje weer om. Met een stokje schoot ze het vogeltje er voorzichtig op. Piep, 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 piep. Zaait er. dat was hem zeer, Cornelia. Nee, er. Hij had gewoon honger. Zo, die zit. Nou moet er nog in het nest. Maar het nest zit heel heeg. Cornelia kan er net bij. Nee, Ek net als ze op het jen zit. het vol net. Nee, ik ben net lang genoeg. Maas maar op een stoel staan gaan. Misschien wordt dan wel. Oh, ik weet wat betters. Het trapke. Oh, voor sto het vogeltje even beet horen, Tomke? Ja? Oei, Dan hel ik de trap uit het hak. Tomke past goed op het vogeltje. Ja? Dat doet hield iets in bekje iepen en piepet naar Tomke. Piep, piep, piep. Oh. hij denkt zeker dat Stoosie mem is. Wol, een grote mem. Ja. Cornelia komt al gauw weer om. Zo, hier is het trapke. Nou zult wel slagen. Ze stapt op de trap. Stadig klimt ze naar boppen, met het vogeltje in de haan. Oei, Als ze bij het nest is, houdt ze het kartonsje skeen. zo, Het vogeltje roegelt het nest in. zo.
En nou mooi zitten blijven, vogeltje. Ja! En net was er gevaarlijk van. Cornelia komt naar onderen en brengt de trap naar het hok. Tomke en Romke joggen naar het nest. Ik zie de mem nog net. Nee! Misschien twat ze net dat wij hier staan. Kom, dan gaan we in de huis. Van het ruit kunnen we het hek zien. Ja, goed. Ja, Ze draven gauw naar binnen. Ze wacht je bij het raam. Maar de vogel komt net. Cornelia, de mem is er nog net. Wanneer komt ze nou? ja dat weet ik net. Misschien is ze nog aan het eten ziekje. Maar als ze net weerom komt, dan krijg je de piekjes niet. Dan gaan ze daar. Ah, dat mooi net. Oh, dan moeten wij ze eten, Jan. Wat eten vogels, Cornelia? Nou, meegjes en roepkes. En worms. Ja, Nou, die kunnen wij ons ik wel vangen. Kom Romke, we ziek je worms. Dook is goed graven. Oké. Maar dan zei Cornelia: sure snijpoeten. Waar zit er op het dak van het hok? Het zweltje. Ja, Hij is er weer. maar hij gaat net naar het nest. Oh, misschien roept er wel dat Cornelia eronder zitten had. Maar dan, daar vloog het zweltje naar zijn jong, zijn bentjes. Mij een wiermke in de snavel. Gelukkig. Dat is wel klaar. Ja. Ja. Gelukkig maar. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.